Dag beste kijkers, ook deze keer hebben we weer een nieuw maandgerecht voor u. Deze keer hebben wij eendenborst. Ik heb daar een parmezaankoekje bij gemaakt. We hebben sinaasappeldrassing en ik heb een crème van piccalilli gemaakt. Vervolgens gaan we dat nog afmaken met wat rucola. We gebruiken daar wat rode ui bij en ik heb wat cherry tomaatjes. Nou, ik ga hem eerst insnijden zodat de huid niet krom trekt om hem vervolgens op de huid te bakken. En we gaan hier pulled duck van maken. Het is eigenlijk langzaam garen in de oven en zorgen dat hij goed gaar wordt. Nou, ik gebruik geen vetstof, want er komt al genoeg vet af van de huid, dat zul je zo zien. Mooi allebei de kanten. Nou, je ziet al wat er aan vet afkomt, vandaar dat ik geen vet heb gebruikt. Dan doen we hem in deze bak. Dan gebruiken we lekker al het vet wat van die huid vandaan is gekomen, die doen we erbij. Zorg dat de eend lekker mals blijft. Dan dekken we het af met zilverfolie. Met als doel ook dat hij lekker sappig blijft. En vervolgens stoppen we hem ongeveer een half uur in de oven, zodat hij goed kan garen. Nou, de eend is inmiddels klaar. Hij komt er dan zo mooi uit. Mooi afgebakken. Dan gaan we de huid eraf trekken. Dan breek ik hem heel even door midden. En dan gaan we hem dadelijk op smaak brengen. Nou, ik heb de eend geplukt. Dan doen we dan een klein beetje van de sinaasappeldrassing overheen. Een klein beetje zout. Sinaasappeldrassing zorgt natuurlijk niet alleen voor de smaak, maar ook dat hij lekker smeuig wordt. Dat je een mooie combinatie qua smaak hebt tussen de eend en de sinaasappel. Dan gaan we een bord opmaken. Doen we daar een beetje de sla op, afgenering. Parmezaankoekjes die ik gemaakt heb, die leggen we erbij. De piccalilli crème. En ook dit gerecht is weer de hele maand te verkrijgen bij Hotel Asteria. Eet smakelijk!